For years, Diana was my sole handler at the agency. She supplied information and secrecy, and I sold perfection. We had trust. Then last August 10th, Diana brought the agency to its knees. She flushed all accounts, cut off all communication lines, exposed the agency, and used the confusion to vanish. Now the reformed agency has finally tracked her down and offered me the contract. One day, I will think of this as just another job. After all, this is what I do. Goedemiddag, welkom bij de Spelkron weer. Tim is er vandaag niet bij, ik ga alleen een spelje spelen. Zoals ik op de intro heb kunnen zien is Hitman Absolution. Kijkt er heel erg naar uit, dus laten we snel beginnen. Ik begin met de eerste missie, ik laat ook eerst even een introfilmpje zien en dan zullen we daarna beginnen en ik zal het uitleggen over het spel. Dus zullen we hem even opstarten. We zitten nog in het menu. Je kan weer kiezen tussen de moeilijkheidsgraad. Ik speel gewoon even op normal. We beginnen gewoon mee. Dus een intro filmpje even laten zien. Listen to me. I need you to be brave. A man will come and take you away. I cannot go with you. This is how it has to be. This man is different. He will protect you. Please don't judge him for what he might do. I'm sorry. Maybe someday you will understand. This is Benjamin Travis. The money has been wired to your account. Welcome to Chicago. I appreciate you taking this assignment, 47. It is never easy targeting our own, but Diana Burnwood's treason must be dealt with. Now, Whitsand in one of the teams, but this is a job for a scalpel, not a hammer. Reasons are irrelevant. Exactly. Good luck, 47. Sir. Yeah, it's an ice cream truck. Yeah, I know. I'll get rid of him. Hey, get out of here. We don't want anything. What about your partner? What partner?
During this assignment, key game elements will be highlighted. First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected. Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your health. Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies, objectives, and exit points. In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden. Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available. If it is depleted, you cannot rely on instinct abilities. Nou, zoals je hebt gezien, wordt al in de tutorial het eerste level uitgelegd wat is. Links onderin dus gewoon de health bar met de radar. En vervolgens rechts die wapens. Ik speel dit met een PlayStation 3 controller. Dus ja, het wordt in het spel weergegeven als de Xbox controller. Maar ik gebruik een programmaatje om dat zeg maar te veranderen naar PlayStation 3. Dan moet ik op select houden. Komen we in de objectives. According to ICA Division Chief Benjamin Travis, my former handler Diana Byrne. Ik zal het niet te lang houden. Objectives is wat we moesten doen. Het is dus duidelijk dat According we Diana moeten According to ICA killen. Division Chief Diana Benjamin Burnwood. Travis, Dat is de my rugnos former handler gegeven. Diana Burnwood has gone rogue. De mond al, ja. Challenges, ja, je kunt het spel op verschillende manieren spelen. Ik heb deze level een keer gedaan, dus ja, ik heb alles al zo goed gerold. Maar net zoals hij staat, kijken, ja, Evidence Collector, Modern Art is gewoon een manier van wie ze mensen uitschakelt. Dus dan met behulp van een kunststuk in de gardens voor ze meteen komen. Je kunt ja, objectives zoals eens door de raam gooien. Allemaal andere dingen in poisonen via het eten of via de koffie, dus een slooppil in de koffie. Dat is nou allemaal verschillende manieren. En hij als laatste in inventory. Nou, dat is nog allemaal standaard, hè, dat begint net. Dus dat zal ook nog allemaal veranderen. Laten we meteen even doorgaan. According. Ik heb deze dus al gespeeld, dus vergeten wel weer. You are about to enter a restricted area. The guard up ahead will try to arrest you if he spots you, so keep low and try to slip past unnoticed. Approach the cover in front of you. When you are in cover, it is harder for your enemies to spot you. Zoals ik zei, het staat bij je Xbox, ja, de A en de Anyone could just waltz in here like the goddamn well. Items found in the world can be used as close combat weapons, or you can use them to distract your enemies. Throw the wrench at the buckets to distract the guard. What? Excellent. Slip past while the guard is distracted. Is anyone here? Hello? Anyone? When you aim, you snap to aim for the head, then increase your precision by steadying your aim. Dus je moet de rechtermoes gewoon een beetje inhouden om precies op te schieten. En als je dat doordrukt dan Clean kill. schiet hem dan zo. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies. De tutorial voice hebben we ook erg vet gedaan. Alles was erbij is eerst een kleine uitleg van wat is. En dan gooi je weer in. The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide. Dus er passen 2 bodies in of 1 body en dat kan ze zelf nog in houden. Je kan You have activated a checkpoint. Checkpoint. If you die or if you choose to restart, you will start at this location. nou, pakken we onze fiberwire zoals Use your hoort. fiber wire to silently eliminate the guard up ahead. If you don't know who does. Clean kill. Notice the fiber wire allows you to drag your target immediately. Ja jong, dat is er ander werk moeten zoeken. Dat weet de graphics zien echt heel vet. Echt heel tof gemaakt. Nou, we kunnen met de rechter moesknop, dus een soort van instinct, dus de inhoud. Het is een beetje zin van worden mensen lopen en Agent 47's training and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings. Wat ik dus net al zei. Notice the guards deployed throughout the garden.
Distraction, steady aim or fiber wire. The choice is yours. Nou, zoals we hier zitten, ik kan of hem gewoon killen, of dat ik hier de bogen pak en nog eens neergooit dat hij weglupt. Maar wordt het een beetje leuk altijd. Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies. Moet ik goed kijken dat hij nog niet ziet in met het lichaam, dus ik laat het even hier liggen. En ik had het er straks al over die objective van het... Oh. Dat is ook niet weer nou. Over die objective van het kunstwerk, nou dat is hij, dat is dus een groot kunstwerk, er stond 2, oh nog maar 1. Huh? Kastje ver. Man, you got a casualty. Oh, ze hebben het lichaam gevangen. A body has been found. The guards will be more alert. Hij zit door, even kijken of hij naar moer kunt lopen. Wat doe je daar? Alert. It's not over. Best. Nou goed, Seen moet het something ook zien. suspicious? I need a hand over here. Maakt het weer wat moeilijker natuurlijk. We're in pursuit of the target. Be advised, target is on the move. Ik had echt gehoopt dat ze een beetje kunstwerk zou blijven storen, maar... Helaas, hier moet er ook nog weer zijn, want dat is deze eens even pakken. Dan kan ik ook zijn nek breken. Ja, wat sneller. Checkpoint pakken. Dat is al niet echt gunstig toch? Maar... niks om hem af te leiden. Eventueel wel kunnen doen. Ik weet niet of ik er nog goed kan vissen. Oh nee. Dat is niet zo slim. Ik heb me nog niet vermand, maar dat komt waarschijnlijk nog. Dat was de andere kerel. Dat. Ik heb hem nog even pak. Oké. Rusteloos. Steeds als die mensen die beginnen te zien, hier is er zo'n geruis. En er is dus zo'n gele borg in die beeld. Dus er geen woord vanaf kunt. You are being arrested. Oh. Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy. Je hebt me nooit dus helemaal gezien. Dat kunnen we dan nog doen. Running. Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide. All witnesses have been dealt with. Remaining enemies are unaware of your actions. Remember to hide bodies to avoid detection. Niet zo soepel als verwacht, maar goed. Er zijn ook objectives, hè, dat je kunt
spel moest holen zonder gezien te weer, of dat ze alleen niet pak en dat ze niet moest vermommen en allemaal zo'n... Het is echt gewoon grappig om te doen. Ja, ik weet alleen niet wat ik deze moet maken, want daarachter had ik nog een kistplaats over. Hard werken hier. The container is now full. There is no more room for additional bodies or for you to hide. Volgens mij is hij verder niet meer. Oh ja, zie je nog. Wait and listen to the people around you. They may give vital information or simply let you know when the coast is clear. My wife's a state champion in gossip. It's only a matter of time. Not that I don't appreciate your concern. Mark my words, kid. You should get out of Soldier. Use instinct or consult the radar to locate the exit. This travel agency only has 2 destinations. Death and exit. depression. And either way, you can be damn sure it's going to rain the whole time, no one speaks your language, and the hotel's a roach-infested. Use instinct to anticipate enemy movement. Looks like the chef's cooking up a storm. The guard is headed for the railing and will not reach you. I tell you, this gig is like watching paint dry. En de lijn wie tegen At ons least gaat the lopen. surface is good. Naar de pakken. Edged and piercing weapons can be used for deadly throws as well as distractions. Focus on a target. Now throw. Job. Clean kill. You can dump the body over the railing. Is er no set op disguise? Hier dan mijn wapen neerleggen. Your current weapon is unsilenced and might alert your enemies. Consider using your silenced silver baller pistols. You were disguised as a guard. In this disguise, you are allowed to be in all outside locations. Be mindful that other guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance. Het is wel grappig, bij de vorige Hitmans weet ik nog goed dat de kleier gewoon netjes opvouwde. Nooit uit zijn zak. Hoi. Hoppakee. The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed. Ja, ik heb gewoon een pakje aan. Getting into the greenhouse will bring you close to the guard. He will get suspicious, but you can use your instinct to trick him. The servers were less uptight. I wonder what she's so Zoals frightened nou dadelijk zijn, die borgen wat ik bedoel, met dat geel. Dat ze dich Trick the guard. Keep using instinct until you are safely inside. Guy, ain't too cute. Little too close. Kennen ze mee. Flies open. Don't let the sergeant get The gardeners up ahead will not be suspicious, but you should keep a lookout for other guards. Hangt er vanaf welk pak ze aan is. Als ze nou gewoon dit pak aan is wat ik nou aan heb, dan kennen die mensen met hetzelfde pak eerder zijn als hun. no idea. I've only seen her Dan collega's once. zien bij wie van spreken. Oh, ze zitten gele. Ze zitten achter in de hoek. Dit wil zeggen op mij. Kid too. Huh. Maybe they're on the run from the mob or something, huh? I need to hide behind a small No, army. no. No, no. No, the mob ain't got that kind of muscle. This is definitely something else, you know? As far as I know, the girl hasn't left the house since we got here. No school, no friends coming over. Bit odd, don't you think? I don't know. Maybe. Kid's sweet, don't get me wrong, but something's definitely off. And it seems, I don't know, shell shock or something. Think she's the client's daughter? Miss Burnwood doesn't strike me as the motherly type. Look, when you've been in the game as long as I have, you stop asking questions. Makes life a whole lot easier. Wat ik een beetje jammer vind, zoals hij de kop van Hitman is. Alsof we zien een bluts met turtelwax in gesmeerd heeft.
beetje overdreven. New rules. This area is off limits unless you're security or guests of Miss Burnwood. What? Why? What if we need to use Goed, the moet ik rest? nou achter hem doorsneaken? What am I, an information board? Just following orders now. Kijk goed. Kijk goed. Als ik heen en draai. Hoppakee. And then comes the rain. Perfect. Just perfect. I'm gonna kill these maintenance clowns. Nah, The guards have been dealt with. Doing so, you regain some instinct. Dank je. Come on. Let's check out the boats. The guards are preoccupied. You can kill them or sneak past. The choice is yours. Settle happily for a roof over my head, you know? Zal ze not I've leren. been sleeping on couches since Angie kicked me out. Yeah. Leaving people alive is cleaner, but might complicate your effort to remain undetected. Yet this is the mark of the silent assassin, to leave the world around him unaware and untouched. I'm through the compound. Accessing mansion and approaching target. Good. Infiltrate the mansion and terminate Diana Burnwood. And Victoria, bring her in, unharmed. She is very dear to me and the agency. Erg vet die graphics. Echt heel What? tof. You're kidding me. Wait, are you sure? It's not prostate cancer. I could kiss you. I mean, that's great news. Oh, man, you made my day. Yeah, thanks, Doc, yeah. And I thought I was a goner. Yeah, Doc, I gotta run. Duty calls. And thank you so much. You have a nice day, too. Yeah, bye. Woo! Man, no one can piss on this day. Nou, laat op. Oké. Dat was de achievement You are now van inside the James mansion. van Boete moest Your gooien. current disguise will be suspicious to the mansion guards. Either find a new disguise or try to remain undetected. Dit is die mansion waar Diana Burnwood binnen zit. Ik mocht dan niet met dit naar pak naar binnen, dus ik zal hem heen moeten killen. Sorry son. Oké. Kleier in de zak. The mansion guard disguise gives you full access to the mansion interior. Be mindful that other mansion guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance. Ciao. Zo. Dat is gaat te knepperen. Hier ligt evidence. Throughout the game you will find evidence. Removing the evidence will award you rating points and instinct. Ja, rating points, dat is gezien punten die ze krijgt als ze alles goed uitvoert. En hoe hoger de punten, ja, hoe hoger die totale score wordt. En die totale score wordt dan opgenomen in de database online. Dus dat is vergeleken met andere mensen en zo. Dat is best wel tof gedaan. Er zit ook een multiplayer in, maar hoe dat werkt weet ik nog niet precies. Beyond this door, the rating system will be turned on. It will monitor your playstyle and reward your progress. You can see it in the top left corner. As always, how you handle your assignment is entirely up to you. Good luck. We zien al even bezig, maar het is natuurlijk zonde zien om het niet af te maken. Dus ik ga gewoon even verder. Ik had hier zijn gedachte al mee te stoppen, maar Sounds like a team briefing in the living room. wat gewoon Better nog haul ass. The head hates having to repeat himself. Use instinct to locate objects of interest. Daar ga ik nog niet op douwen op de knop. Telkens.
Oh, ze is er linksbovenin, mensen ground floor, dat is mijn punt. Ik heb nog 0 punten. Ik heb, ja, dus natuurlijk ook nog helemaal niks uitgevuurd. Maar daar gaat snel verandering in komen. Zoals ik al zei, ik heb dit level gespeeld, dus ik weet wie het geeft. Ik wil niet zeggen dat het in één keer goed geeft, maar... Nou, de ene knoekje is weg. Nou, ik kan er of voor kiezen om de kok te drukken. Dat kan we niet doen. Dat is toch geen vlieg wordt. De radio inzetten. Het zal waarschijnlijk, dat weet ik niet zeker, maar het zal waarschijnlijk voor MSA de aflokken. Afleiden. Pills en koffie. Oh. Forget it. You don't get upstairs without the head of security card. Seriously, poured some ice cubes down your pants. Ik heb, zoals hij zegt, als je kiek had nodig om boven te komen, hij zal er waarschijnlijk bezig zijn. Yes, you can be here. Search the cupboards for terrorists or whatever it is you do. Just don't bother me. I need my concentration. Artist at work. Is goed, jong. Die nu stom vlees. Zal ik hem wel drukken? Kijk niet meer. Heat should dissolve any hint of coincidence. Goed. Wacht gewoon even tot hij en zijn koffie begint. Nou, hebben we hier ook een objective, iets met de piano meen ik. Play it again. One must suffer for the arts. Is de bedoeling dat ik op de balk scheet als er iemand bezig is, dan klapt de piano toe en dan is ook die challenge. En zo dus ook met de koffie en met het eten vergiftigen en zo. Het zijn allemaal challenges. Waardoor ze meer punten krijgt. En uiteindelijk dus ook een hogere score. Nou weet ik niet waarom dat die knoekjes allemaal stilstaan. Dat is normaal de bedoeling dat hij hier naartoe kunt. Maar wat is even gewoon. Yes, you can be here. Search the cupboards for terrorists or whatever it is you do. Just don't bother me. I need my concentration. Artist at work. Al te lep, jong. Uniform is all wrong. Blende. Ik zal er maar niet om neergedaan, hè. Ik ben niet zo verstandig. Ik weet niet of ze het kan zien als ik tegen. Goed. Proberen weer. Oh, ik krijg er minpunten voor 174. Goed. Ik denk dat deze een kist was. Yep. The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide. Die openmaken. Hey, nice view. Didn't notice that. Ah, gewoon zo daar staan. Yes, you can be here. Search the cupboards for terrorists or whatever it is you do. Just don't bother me. I need my concentration. Artist at work. Kerel moet ze in de koffie komen drinken. Dus een keer de radio aanzetten. Turning on a radio
radio can create a distraction. Strong, scandalously shot. Is anyone there? Hello? Ik weet niet wat het goed voor was, maar... Wat draait er zich rond? Is dat de kok? Ja. Fucking hell. Kom kerel. See that cat go. Kan ik nou heden? Hoppa. Klik op pluspuntjes. Eigenlijk moet dat kerels in de koffie gaan drinken. Hey, what's the hurry? Is het zin als ik er pak? Oh. Allemaal naar boeit aan het kijken. Goed. Misschien kan ik daar nou... Waarom ga ik dan eens in de koffie drinken? Ah. Vet. Knak. Valt ook niet op, hè. Er was een keycard nu, ik meen dat er ergens... Ah, kijk. Kunnen we naar boven. Nou, normaal had we langs in de koffie moeten pakken, maar ja, If your score is high enough, you will unlock an assassin technique. Open the notebook to see your next unlock. Eens kijken dan. According to ICA Division. Techniek. Nou goed, dat weet ik niet precies hoe dat allemaal werkt. Zover heb ik nog niet uitgezocht. Chip. Oh. Closing in on target. Well done, 47. Now remember, Diana brought this on herself. She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for. She is too dangerous to be left alive. Think about that when you pull the trigger. Voilà.
47? Report, 47. I should kill you. Why did you do this? 47! What's wrong with this thing? We all have our limits. Even you, 47. We used to have honor. Diana, No. I had to take her away from the doctors. I knew you would understand. Fuck. Something's not right. You won't last long. There's no time. You still have a chance. In my robe. A letter. Now go. Take the girl and run. Before Travis finds out. Please. Do not let her turn to you. Promise me. I promise. Nou, moet ook nog even afmaken. Running is noisy and makes it easier for your enemies to spot you. Agent 47 can deal with enemies swiftly and with great precision. Note that while you are focusing on your targets, you expend instinct rapidly. Dit vind ik een heel vet stuk van het spel namelijk. Ik zal nu zien waarom. Turn the camera to focus on your enemy, then lock the shot. Fuck, dat is een kop mee gedaan. Fatal damage. Focus on the next enemy. Make sure to deal fatal damage to all four. Dat bedoel ik dus. Hier zit dat meetje verstopt. Hallo. You know who I am. I know. She's dead, isn't she? Yep. Come on, stay close to me. Where are we going? Get in. It's done. Excellent work, 47. Bring the girl to the extraction point. What are you doing? Why did the agency want you? I don't know. I guess I might have... Diana did this for you. Why? Please, she was my only friend. She took me away from the doctors. Tell me about the doctors. It's really blurry. Like, really bad dream. Why? We need to go. Sir, there's nobody here. I think the asset's gone AWOL. God damn it! I was afraid they couldn't do it. I want every agent on this. You hear me, Jane? Locate 47 before he slips between the cracks. Dat was level 1. Nou, dus is mijn totale score. Nou, dat had in ieder geval beter gekund. Maar goed. Ja, dan gaan we er een einde maken uiteindelijk. Ik ga het zeker vaker spelen. Ik ben nu bij missie 3 ongeveer. Dus wel ietsjes verder. Maar ik heb nog niet zo heel veel gedaan. Maar ik ga het zeker proberen goed te spelen. En op elke manier dat mogelijk is. Ik
hoop dat je het leuk hebt gevonden. Mocht je nog opmerkingen hebben, tips, commentaar, wat dan ook. Je kan het via Facebook achterlaten, via YouTube zelf. De website is nog niet gans af, maar daar huurt je ook nog van. En ja, ik zou zeggen tot de volgende keer, dan misschien ook weer met Tim. En dan zullen we weer het volgende spel onder de loep nemen. Dus dan gaan we er einde maken en ik zou zeggen tot de volgende keer.